De penguin walk. Doe de penguin walk. Doe de penguin walk. Je begint nou toch wel heel wat terrein. Kom je aan het drama? Nee, de kant. Nou ja, misschien is het toch net zo'n heel goed idee. Hey, elke wedstrijd. Hey, en naar je daar? En hij heeft toch? En naar je vlag. Ik geef met Jara even een encyclopedie, is het hè? Ja. Geven we even doeken in een encyclopedie. En we gaan een Frieske TikTok-riegen opzetten. Daar gaan ze meer doen. Maar we beginnen met de Frieske... Of nee, het is geen Frieske encyclopedie, maar het is een encyclopedie. Met al je informatie over van alles en nog wat. Dus wij slaan even en we nemen je mee in de encyclopedie van Jara. Wat hebben we al je Jara? Dit is de De inhoud. En wat lijkt het dus leuk? Wat zullen we zeggen? Belangrijke dingen over onze planeet, belangrijke dingen over de continenten, belangrijke dingen over dieren. Oeh, zoiets zo dieren dan? Ja. Oké. Wat zijn dieren? Dinosaurus. Toch die eerst maar. Wat zijn dieren? Side 60. 60. Side 60. Leuk. Oh. Zie, belangrijke dingen over dieren en dan de eerste. Wat zijn dieren? Alle planten en dieren zijn levende wezens. Wat dieren speciaal Tja, ik doe het net alleen nog. Ja, dat ken ik. speciaal maakt, is dat ze bewegen en moeten eten om te overleven. Oké. En wat voor soorten hebben we al je jaren? Want Ja, hier zie je direct welke soort. welke soort? Dieren zijn er in alle soorten en maten. Om het gemakkelijker te maken behoort elk dier tot een groep. En dan nemen we eerst even alle groepen op. Welke groepen hebben we? Zoogdieren, Vogels, reptielen, amfibieën, vissen, ongewervelden. Oké. En wat valt er dan bijvoorbeeld onder de zoogdieren, Jara? Wat voor een beesten? gorilla en een panda, Ja. En onder de een vogels? ijsvogel en een flamingo, Flamingo is cool. En onder de reptielen, wat valt daar bijvoorbeeld een onder? slang, een schildpad of een alligator. Ja. Dat is een soort krokodil. Een soort van krokodil. En wat valt onder de En amfibieën? deze ongewervelden, die hadden geen botten. Klopt, ongewerveld. Klopt. Wat valt onder de amfibieën? Een pad, Ja. een kikker, een salamander. Die liet je al jou een beetje op een Ja. kikker. Ja, klopt. En vissen, wat valt onder de visken? Een goudvis, een haai en een paling. En de ongewervelden? Een vlinder, een duizendpoot en een octopus. Ja. Dat ziet er zo kijk uit. Ja, octopus, hè? Een dier dat zijn baby's met melk voedt, is een zoogdier. De meeste zoogdieren hebben een vacht. Ja, kijk zoals een panda. Eigenlijk ben je echt zoogdieren. Ja? Ja. Want bij jou ook is baby's melken. Ja, dat is weer. Ja, alleen wie haar... Nou ja, dit is dus vacht. Ja. Du hast ook heel lange vacht. Vacht, dus vachtjes. Ik heb langer. Du hast langere vacht. Ik heb krullerige vacht. Krullerige vacht. Zit dan te kennen tag. Vogels. Alle onze gevederde vrienden hebben veren, maar ze kunnen niet allemaal vliegen. Sommigen kunnen ook zwemmen of snel rennen. Kijk, zoals pinguïns. Dat zijn eigenlijk ook vogels. Hoe rennen die jaren? Dat is even vak. De penguin walk. Doe de penguin walk. Doe de penguin walk. Ja, dat zijn penguins. Die stuiter is wat op en del. Reptielen. Deze geschubde dieren zijn koudbloedig. Dit betekent dat ze hun lichaam niet zelfstandig kunnen opwarmen. Brr, ik ben blij dat ik geen reptiel ben. Ik heb net onder uw vliestekentje, jongens. Maar dit is zo'n gekke naam. Amfibieën. Ja, amfibieën. De meeste amfibieën worden in het water geboren en ademen lucht in. Ze kunnen in het water en op het land leven. Ze kunnen beide. Ah. Vissen. Vissen. Nou, luister die eens even. Vinnen maken van vissen superzwemmers. Je vindt ze in de oceanen, rivieren, vijvers en meren. Ze ademen in het water met kieuwen. Ja. Ja. Ongewervelden. Kijk hè? Nee, ja, dat is gek. Ongewervelden hebben een ruggengraat. Nee, hebben geen ruggengraat. De meeste hebben een schaal of zacht lichaam. Er zijn allerlei soorten. Ja, dus die hebben geen Maar bot. dit is net zacht en dit na. Nou, maar dit is wel zacht als de...
Ja. Vleugeltjes ben wel zacht. Dit, Dat ga ik... kriebel, krabbel, kruis. Ja. Nou, die blaadje even verder. Oké. Oeh, dinosaurus. Dit vindt zaken denk ik wel heel interessant. Ja. Die vind ik dinosaurus cool, hè? Heersten op aarde. Ja, dinosauriërs heersten op aarde. Lang voor de mensen heersten enorme reptielen, de dinosauriërs, miljoenen jaren op aarde. Maar waar zijn ze nu? Dinosauriërs leefden in verschillende tijdperken. Dus velen konden elkaar nooit ontmoeten. De angstaanjagendste T-Rex had enorme botten, krakelende tanden. Krakende tanden. Ja, dat was mijn favoriet vroeger altijd. Tyrannosaurus. De oren wist ik al je net. Ja, dit wist Ben ik ik ook. gewoon die vliegen komen. Ja. Nou, dit ben ik wel nieuwsgierig. Nou, lees dit eens even voor. Het eind van de dino's. Hoe kwam dat? Vertel eens dat eens even. 66 miljoen jaar geleden trof een enorme meteoriet de aarde. Hij veroorzaakte een grote stofwolk die het zonlicht blokkeerde. Zonder zon konden de dinosauriërs niet overleven. Nee? Nee? Hey Sjur, waarom hebben we allemaal van die moeilijke namen? Ja, dat vreet je wie is echo. Waarom haal je van die moeilijke namen, hè? Vooral Therizinosaurus. Het is wel leuk dat ze het in stukjes hakt haar. Waar is die eens van? Wat is dat? Mamenschesaurus. Die? Maar dat is hoe ze het uitspreekt. Ja, maar dat is wel handig dat het erbij staat, toch? Ja. Supermooi boek, Jarelin. Echt te gek. Nou ja, een encyclopedie is dus heel vol in te vinden over hoe het alles in elkaar zit en hoe het alles in elkaar steekt. Heel mooi. Misschien neem je hem ook nog een keer mee even naar het oren verhaal. Ja. Want we gaan nog lang net alles hoor. Sinterklaas krijg ik een maaie dier. Oeh. Dit is speciaal voor bands. Dit Leuk. op voor nieuwsgierige kinderen. Nou, nieuwsgierige kinderen, dat klopt. alles willen weten. Nou, dat klopt, maar dat is deze. Wij gaan het volgende doen. Wij gaan zo nou en dan een TikTok-meisje. En dan vreeg ik om Jara een letter, of Jara om mij een letter. Zeg ik van, betink zo volle mogelijk woorden in het Fries. Maar de letter, nou ja, dat kan dus van alles wezen. En wij gaan Joet de eerste opnemen. En ik en Jara dus een letter vregen. Oh, ik kan echt net snel betinken. Als ik denk dan dat we te Jara erop pakken. Want ik wat weet of doe. Ja, dat maar als we gewoon filteren, dan komt er een letter te staan en dan staat er van bijvoorbeeld een die mij dat. Ja. En dan zeggen we het in het Fries, maar. Dat is zo herkennen. Maar ik Ze denk- bonus bezitje? Ja. Oké, begin eens. Jara, betink zo volle mogelijk woorden in het Fries. Maar een Paken. Poep. Ik weet niks. Is die? 12. oh shit. Kijk maar, ik ben waarom, Jara? Ik weet niks. Toppie! Nou, wie had de eerste? Omroep Friesland, is het maar. Wat ben je aan het doen? Oeh! Maasje stakoen. Wow! Dit is gewoon een jongen. Hey Mati. Hey, Jaren en ik moet eigenlijk wel even die steen van het boek even op een mooi plakje daar lezen. Maar wat met mij of ze even van nee? Of... Nee. Nou, dat we te Jaren wel. Oeh, Jaren, het miezert wel een beetje. Ik zal even vieren laten dat ik echt heel wierd is of dat het daar valt. Oeps. Oh, het valt op zich wel daar. Zullen we het proberen? Ja, doe. Oké. Nou, we zullen even de stier van het boek een mooi plakje aan. Ik hier mijn zaak al mooi maken. En nou ja, mijn jaren wil ik hem dan even een mooi plakje aan. Dus wie neem je mij op de golfkar in de miserij? Het begint nou toch wel heel wat terrein. Kom je aan het drama? Nee, de golfkar. Nou ja, misschien is het toch net zo'n heel goed idee. Maar in de golfkar hebben we droeg, ja? Oké, wie betekent dus krijgt wat? Die stieren is eigenlijk vast te zweer. Want die koeren nog Jelke en ik te jaren aan vertellen.
Dus, en het rijdt. Dus als het aan het droeg wordt, dan helpt ome Jelke misschien Hij wel. te verf hem net hoor. Maar als het goed wordt, is dit waterproof. Dus daar gokken we maar op. Nou ja, we brengen hem vast een beetje richting die kant op. Maar op een nieuwe plaats kunnen we even wachten tot het droeg wordt en ome Jelke helpen. Yes? Ja. Nou, het wie net echt waar van de stien, maar Lois die wil heel graag naar boeten, Lois, hè? Want Lois die hier eraan als mij. Ja. Ja, dus ze zei dan kan ik wel naar boeten. Nou, sure, de camera mij. Hey, doe je, hè? Stappen, stappen. Niks net te water. Wat zei je dus? Sure. Geen net te water. Ja, zie hier zo uit. Hier zo stappen, zie hier. Zo. Oh. Dit is leuk, hè? Schat. Lekker jagen. Daar komt Jara. Jara, ik naar boeten. Ik stampen. Ik stampen. In de water stampen. Stappen, stappen. Nou, de stien, die doen we morgen maar even, denk ik. Dat is echt vies waar. Ik zijn hoes, eten meidje. En dan mij Jelke nog even uw toekomstige sleepkamer uitroemen. Dan zit al je nog naar spul van de bouwerij en zo. En dat materiaal even uit, want morgen komt de behangplakker / schilder. Yay! Doei! Nou, Lois! Tuut! Oh, een tuut, oké. Rond de hekje heen? Ja. Beetje leugen. Tuut. En een koe. En ik roep de keer een handje. Zo. Do. Brr, vies waar. Doe eens een mooie rijjas, man. Wee. Schatje. Vet grappig. Ik herken het nog wel van vroeger. Jelke die hier vanmiddag in zaken zijn, maar als het al even weer die skelter en die fiets onder het oordak zetten, want het rijnt. Ja, toch ik heid. Ja, net via het nee, toch ik net heid. En nou weer er dus wel vergeten. Nou stiert het nog op het hier. En dan zei Jelke van, ja jongen, hier de pyjama om, maar ze het dan nog even op. Ja, maar het rijnt. Dat klopt. Maar Jelke zei, ik moest vroeger van Paken Elke. Ik gewoon, jongens, dan lei ik al op bed en dan hele Paken Elke bij de dan. Dus doe haast geluk. Dus zaken nou in een pyjama, opklom, met de winterjas om, helder de fiets en de skelter even op. Maar Jelke zei, ik ga wel even met die mij, maar hopelijk leert het ervan. Want dat is het idee. Ik weet wel dat ik dit vroeger ook moest. Dan zou ze ja, fiets in het hok. Nou ja. Ja, gelijk. Zaken die gaat zo op bed. Ik krijg mijn Ildo even lekker doucht. Die leidt al te koersen, die weer echt super wurrig. En dan zal ik even met Jelke hier de slipkamer leeg helpen. En dan kan de schilder nog rondgaan. Daar komt hij. Denk je er. Hé, Jelke bij de skelter. Dat is even hier. Het lukt zaken? Mooi. Hoor ik je net weer vergeten, hè? Hier zie een pyjamaatje. Kom, jongen. Wat is juist er? Oh, daar is de lees nog. Dat wil je toe. Met achter klompen. Nou, zie je het net lekker zonder sok. Lukt dat? Ik werd die neus bedaren. Klasse, jongen. Dan wil ik jou filmen. Super kerel. Goed in. Wat werd er van mij verwachten hier, Boesman? Een heel soort. Jacht. Dit maar al je leeg. Alleen de wc die met je heeft steeds over de rest kan allemaal zo. Bij met de wc. Oh, oké, maar de wc kan toch ik wel. Ja, maar dat heb ik heel erg skill. Dus die moet ik leeg. Ja, oké. Let's go! Die is zo naar boven gekroeld. Die is zo boven. Hier is het zo goed als droog.
Alleen nog de wc-pot even mee ook verplaatsen. Dan kun je de schilder hier plakken en verven. A few moments later. Zo, wc-room. Krijg wat. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtolk omheen. En via het net de chill te downloaden voor op je tablet als telefoon. Hey, om te naar je chitslag!